Goedemorgen en welkom hier. En maar waar is dat een schijne ding, ja, top te komen, voor zo'n oorzaak als dat we hier van de top zijn. Nu de kerk voor zijn we hier waant, geloof ik, kan ik zeggen. En dingen wat we hier waant worden, die doen we manchmal bloos anyway, ohne dat we lang over denken doen, niet? Wat hebben we, wanneer ik kon vragen, wat hast du van de bij naar de kerk voor, of bij een rijden, wat rekens du met, wat moet het doen? Wat moet de ingeschreven zijn wanneer we thuis blijven, of de kwams her? Hoe moet de ingeschreven te veilig zijn? Mijn gebed thuis wordt voor mij of voor onze familie ook, dat we, wanneer we naar de kerk worden voor, dat we wat krijgen, wat we in ingeschreven merken. Waarschijnlijk komen we niet erop aan dat we zeggen, ik reken wat te hier, wat ik nog never van je gehoord heb. We zijn te weit bekend om met God zijn woord, omdat het kan dit maar schaffen. Waarschijnlijk kunnen we bij einem anderen ook nog Moses staat zijn. Dat had ik helemaal gewusst, dat de Bijbel nog zo'n staat had. Nee? Anyway, sei welkom hier. We hebben hier hartstikke welkom hier. Mocht God zijn vrede met ons allen zijn. Van de waar we een boodschap nemen gaan, wo ik gleich met ons op te beden. We hebben hoop negen te beden. Ons Vader, Jezus, du wat te jane tijd op je jings. En du draait die nog mal aan. En dan redest du wat de mensen, wat die hem hart wird, wat die wichtig wird. De mensen heel de stel en de hartste. Van de oor hebben we dezelfde weer in de Bijbel opgeschreven. We kunnen immer waar terug doorheen gaan. Ik bid bij God, dat die weer bij ons ook worden zo klaar en zo diep gaan als wanneer du hier van de zelf stond. Jezus, wanneer ik aan dat denk, dan zei ik mij en dan zei ik, hoe onwaardig ik zie, die woord ver te brengen. Ik bid dat ik zelfs kan ook uit de steg stappen en dat de kracht van die woord kan van de klaar reden. Ik bid dat we kunnen dat krijgen wat u ons willen had dat we zullen krijgen. God, ik bid dat u ons te mij reden. Red te iedereen wat er hier is. Iedereen wat hier hartstikke heeft. En Jezus zijn naam bid ik. Amen. Ongeveer 10 jaar terug, vielleicht 9 jaar terug, dan kreeg ik de nachricht van mijn oudste zuster dat hij had kreeg. Die soort nachrichten, die zijn algemeen zeer gewöhnlich, zolang als die niet in die familie of in bekende is. Want op een moment wem je getroffen heeft, wem die zeer dichtbij is, dan heet zich dat anders. Mijn zuster, wat zo algemeen bekend werd in mijn leven, ze werd mijn oudste zuster, zo ze werd zoals alles ik. Maar ze werd in mijn leven bekend als een lastige vrouw, wat er gleich te schaffen en gleich veel te doen. En dan heb ik me dat verzocht ver te stellen, dat die had nu een krankheid, wat some andere mensen, wanneer die krankheid hadden gehad, die werden later, of even die, door gestorven. Zo dan heb ik me dat dan verzocht van hieruit manchmal ver te stellen, dat mijn lastige zuster, dat die hadden een krankheid. En die kreeg, die wist ik, dat andere mensen manchmal doornemen en sterven schließlich daarvan. Wat wordt het in mijn zuster ihr leven dan nu zijn, wanneer ik zo dacht dat die hadden een krankheid, in die krankheid, wanneer ik niets onder zijn wird van buiten, maar van bijna irgendwo aan het körper arbeid deed. Want dat niet gewoon in controle te krijgen, dan wordt zij ihr leven verliezen daaraan. Nou, dat is 9 jaar, meer of minder jaren terug, ik weet dat niet graag. Wanneer ik tot reis en mijn gedagtenis heb, dan is dat ook al vielleicht al 8 jaar terug als ze schließlich starf. So dan zijn mijn zolen niet ganz reich, want ik weet, ze werden een aantal jaren krank. Wat zonder staat deed, is, en dat kan zijn dat du vast van de ook een Noah, die is krank. En wie worden van bezield, vielleicht zeggen, en die wordt langzaam kranker. Dat zit zo, die tijd komt tot eind. En andere dingen staat, die hier wie waar mensen krank zijn. Of we hier ook manchmal dat mensen wel eens jaren gezond worden. En we hier dat ook dat mensen worden gezond.
So, waarom doe ik das Beispiel? Wat ik hier wil wieder van zeggen, dat als mijn zuster wird über den, nun een langere tijd, zo van bezitten bezijnen, want ook allemaal gewenst dat ze kunnen leven blijven, maar zo van bezitten bezijnen, dan wird het über dem leidt het zo, dat zij weer langzaam en dat zij een leven verlieren. Noch leven zij, aber dat wordt wenjen. Schließlich, een paar deel, als zij starf, dan had ik de gelegenheid bij ihr bad te zijn. Ik geloof niet dat ze dat antwoordt, aber dan zag ik, wo Körper aufgeleefd wird. En dan had ik toen gedacht, langzaam dat leven verloren. Niet hastig, maar langzaam. Aufgeleefd. Mijn zuster en ihre familie die had alles gedaan wat ze kon om zijn gezond te worden. Maar God had een andere wijs. Dan ongeveer, en ik weet niet hoe de tijd krijgt top gaat, maar ik had een beetje in wat gehouden in mijn gedachtenis over wat mijn zuster ihr Körper leidt in dagen, den dag wat ze starf. Aufgeleefd. Die schmakke jonge vrouw wat ze weer was, die leidt niet meer zo. Dan een stiltje dorp aan, dan ging ik een gelegenheid, en ik heb vergeten hoe dat weer, maar dan zag ik, dat er eenmaal bezeten was, manke meld, dan zag ik een doosje met een beeld, in dat beeld, daar werd een persoon boven, wat zeer krank lijkt, en dat deed me weten, nou mijn zuster, later als een dag of 2 jaar ze starf, zo ik boeg me af en neem dat beeld. Ik werd nieuwsgierig. Wat komt dat hier op bagaas en waar het mel is, dat daar worden zo'n beelden als dat, lijkt dat weer klaar niet meer. Dat is maar dat weer een klare ding, dat weer een kranke mens en dat beeld. Wordt hier zo'n beeld dat zijn en dan heb ik me dat en dan als ik dat eerst genomen had en me dat bekeken dan zag ik dat dit weer een laadje sigarettendoosje. Zo, dat is ons vielleicht bekend. Ik leef hier erst van de Oceanen wat er schmeeken redt, Gott sei Dank niet. Maar wanneer du een sigarettendoosje hier kijkt, dan gaan ze door algemeen beelden aan waar het zit, wanneer een mens is een lange ding afgeleefd is. Wat een oorzaak kan zijn van schmeken. Zo, dan als ik me dat beeld heb gezien, en daar heb ik even nooit gedacht, dat wanneer ik of du of irgendwer nu wordt aanvangen te schmeken, dan moest ik dit beeld jedes mal zijn, ik word aanvangen met smeken. Dan word ik dat weten, dat wat ik nu doe, kan dat veroorzaken dat ik een dag ook wat hier kom. Krank, uitgeleefd in dat leven waar ik verspeeld heb door te smeken. Nee? Dat is de oorzaak waarom ze de beelden erboven hebben. Wanneer ik er duur of 6 weer, dan nu wordt wem tjane wat er wordt haar gesmeekt en dan wordt er bij een aantal jaar weer waar die zeggen, ik zie krank. Mijn zuster had niets met smeken te doen. Dat was een gezonde vrouw, die had bloos verloren ze dat leven doorgeschreven. Maar wanneer we hier wordt smeken en we worden in de zee bij een loter zegt hij, mij komt zover dat ik krijg meest niet meer lof. Ik heb verschillende van video in de, dan worden du en ik zeggen, ik weet hoe wij. Du schmeeks en dat doosje wat du hast, wo du die een sigaret uitnemen is, dat zegt die, dat wijst die jedes mal een beeld, wo het aan gaat. Wat wordt du en ik te des smeken voor troost hebben, want hij wordt zeggen, maar ik wil niet krank zijn, ik wil toch niet krank zijn. Dan worden we vielleicht zeggen, nou dan zult het opgeheerd met smeken al lang terug. Nou, ik wil niet hier nu gelijkheldig reden, wat hij zegt, ik hoop je verstaan me. Wat ik me meende is, wat worden du en ik doen, want wie zou hier zijn vriend, die deed wat ganz zeker zijn leven verdorven heeft en alleen. Oder wat, want wer naar die kwam, oder naar mij kwam en zei, du hast ook wat voor, wat die dat leven waarnemen deed. Moest niet zijn dat te weten. Ik brug dat bijspel hier van deze wat er smeken deed, want hij dan wordt te mij komen en zeggen, ik had dat helemaal gewist, dat hast du mir niemals gezegd. Want ik dat gewist had, dan had ik al lang terug opgegeven met dit. Dan word ik mij schuldig voelen, niet? Dat had ik die dan zo gezegd.
Wir haben von der auch nicht ein Thema von all das, aber hier ist ein Beispiel. Wenn ihr in der Bibel mit habt, da werden wir nur Markus das 8. Kapitel gehen. Op een bulletin daar zei dat Milton Levenwood van de boodschap aan. Wie hadden je thuis? Ik dacht dat moet een reis zijn. Dus ik hoop je dat niet hoe je thuis, maar dat ik dan hier van de stoen. En Markus het 8. kapitel hebben we nog wat zo'n gelegenheid van Jezus. Ik had het de latere tijd waar van frischen omvang te maken. En meest dat mij weet je was dat de lied wat nu Jezus in de boodschap of Jezus in de reden hoorde, die konden er niet weggaan en zeggen, dat heeft niets gedaan. Die moesten een entscheidung maken. Dat de boodschap die schafft bloß so. Sie können nicht sagen, oh, wir eine feine Botschaft, wir haben nichts getan. Sie mussten hier eine Entscheidung treffen. Und so in Markus das 8. Kapitel, ich dachte, wir sollen vielleicht 31. Vers anfangen zu lesen, aber ans Text nehme ich really bloß mit dem 34. Vers. Aber hier ging was an, zwischen 31 und 33. Vers, was wichtig wird, und dort stahlt ein bisschen die Grund für das, was noch kommen wird. So, sie werden sich hier alle, also sagt mir dort Vers einig, sie gingen da lang im Weg, Jesus hat was auf dem Hort, Jesus hat sagt, hij wil de jongen uitmerken van wat er weer. En dan zegt hij im 31. Vers, zegt het Markus het 8. kapitel. En hij vangt aan te leren dat de mensen zijn veel lijden en versmeten worden met van de ältesten en hoge priester. En schrijf je leren en dat je merkt, en nu de 3 dagen waren opstonden worden. Dat is wat ik je bloos wel zei. Niet? Ze worden mij dort zo aanbrengen, ik wil worden opstonden. En während hij dat gereed heeft, dan zegt de 32. vers. En hij reed dat woord vrij en öffentlich. Zo allemaal had het gehoord. En Petrus, die had het ook gehoord. En hij neemt om te zien, zegt het. En Petrus heeft nu wat te zeggen. Hoor eens maar wat hij zegt. En neem om te zien en vang om te weren. Like thousands dit niet. Dit is wat ik meen. Na de 33. vers, hier komt een beetje een zeer harde woord. Wie zei manchmal, ik voel me zeer geschleeuw. Ik geloof, wie beleven dat het zelfs manchmal. Dat vielleicht heeft mijn vriend, vielleicht heeft mijn vrouw, vielleicht heeft irgendwer bij de arbeid. Die heeft mij bij wat gezegd. En ik voel me geschleeuw. Ik zie stil. Ik weet niet, wat zal dit? Nu zijn we einfach een beetje bestürzt. Hier ging dat aan. Hij überdreht zich om en checkt zijn jongen aan en beschwicht Petrus en zegt, go hinge mij zo tun. Willst du denkst nicht, wat göttlich, aber wat menschlich ist. Die soort spreek kan ik me niet anders voorstellen als dat moet alle jongen stilhouden. Like, zo tun? Die zal hier nu hingen gaan, like, ik weet niet of Petrus weer een Porsche dat voorop was, dat wat nu weer, maar hij zal nu en weer hingen aanblijven. We kunnen ons dat voorstellen, deze weer weer bestutzend. Während ze al een beetje zo getroffen zijn, dan komt nu ons tekst, de 34. vers. Hij roept dat volk, zodat we nu meer mensen met de 12 jongen, met zijn jongen top, nu zich, en zei to end. Wer mij nu volgen wil, mooi voor dat, wanneer wie van de worden dit bij zijn, die wordt van jullie wat er wel met mij met voor de nächste week, dan wordt het voets ontvangen om te zeggen, ik wil niet, ik wil dus niet, of de nächste zegt, ik wil, wie moet de voets een entscheidung maken. Wer mij nu volgen wil, wat Jezus hier zegt, du moet voets een entscheidung treffen, wil ik of wil ik niet. Du kannst sagen, okay, hier muss eine Entscheidung kommen. Wer mir noch folgen will, lot sich selbst verlieren. So, wenn du Jesus wirst noch folgen, dann hast du eine Sache, du wirst dich selbst verlieren. Sein Schritt auf sich nehmen. In mir noch folgen. Keine einfache Sache. Wir können uns vorstellen, Menschen hielden je stil en zijn, en wonderde, wat zal dit? Ik wil dus Jezus hing herangaan, had ik je gedacht ganz klar. Maar hier zijn alvast 3 bedingingen, die zijn zo sterk en zo hard. Dat weet ik niet. Dan mocht ik toch liever mezelf nog wat houden, of mezelf achten. Maar hij redt wieder, zegt im 34. vers.
En hier is de oorzaak waarom je deze 3 dingen worden moeten doen. Wiels, wer zijn leven raden wil. Zo dit wordt dan nu al die zijn wat niet Jezus voor hij wil hingen rondgaan. Zij willen niet de kreets op zich nemen. Zij willen zich niet verlieren. Zij willen ihr leven raden, niet? Maar het zegt maar wie wiels wer zijn leven raden wil, wordt dat verlieren. Maar wer zijn leven wegens mij en dat evangelium verlieren wordt, die wordt dat raden. Mooi voor dat. Du kannst zich weggaan en zeggen, ik heb niet met een tot het ander te doen. Ik kan du gaan entweder met een tot het ander te doen. Entweder ik zie van die wat zijn leven raden wil, en dat verlieren dat. Of ik zie van die wat het wel is op te geven. En dan te herhouden. Wie heeft geen uitwijs. Alle man wat hier je hart staat, die hier nu te een tot de andere zien. Je durft geen entscheiding maken. Ik weet plus, ik zie een van entweder deze of een van die. Die kunnen niet naar huis voor en zeggen, dus ik zeg, man, dat weer een fijne boodschap. Ik wonder, wem die je trof af. Die weer alle je trof. Zaten daar de stafars. Dat moet nog de lijn gaan van die aan die dat zijn wat jaren worden wel erleven, herhouden. Die worden vielleicht gezegd, hey, wacht een beetje, we hebben een grootste zaak ooit, we hebben vielleicht een grootste land gekocht, of we willen wat schaffen. Je hebt dat niet nu uitreden. Wils wat wordt een mens dat helpen? Wanneer hij de ganze wereld gewoon in verloren zijn zeil. Wat wordt het helpen? Hebben we gedacht, wat diep deze vrouw is? Want ik dan nu moet zeggen, nou, dat wordt hem niet helpen. Wanneer de ganze wereld gewonnen had en dan als hij in de zeil verloren had, dan had hij dus niet geholpen. Dan heeft de vrouw voor het strikte vrouw, nou wat about dat, wat u dan nu gewonnen was, hoeveel helpt hij dat? Mooi voor dat, wie komen immer waar er aan? Dat is een klare zaak. De ganze wereld is China, wat hier hoort je dat, wat daarop gaan schaffen dat ik wel de ganze wereld gewinnen. Zo wie denken we niet meer. We willen over alle een beetje wat gewinnen, willen we niet? Maar wat is dat? Wat helpt dat? Oder, de 37e vers, oder wat wordt een mens als lezing geven voor zijn zeil? Nu zit de andere zien. Zo wat, wanneer u op het eind van het leven dan nu wees, en nu wordt en nu handelt zich dat om mijn zeil, dat er hier wordt entweder eeuwig in de hal zijn, of eeuwig in de hemel. Wat moest je hebben ervoor? Dat is best een vrouw, dat is gewoon een antwoord op. Maar in ons innerlijk komt de antwoord al boos zich everdeel. Want ik om levenseind bij een antwoord, dat dit handelt zich hier nu op eeuwig geraad of op eeuwig verloren te zijn. Dat is ons allen een einfache antwoord. Dan moet ik alles geven wat ik heb. Alles. Alles. Ganz alles geven. Want dat mij dan moet lezen van een eeuwige verdammnis. Maar de antwoord is je niet. Dat is best voor ons te overdenken. De 38e vers wiels, wie immer zich met mij en mijn wierd schämt, en dit zindliche en eigenbrecherische geslacht, met dem wordt de mensen zijn zich ook schämen, want hij en zijn vader zijn herrlijkheid met de heilige engel komen wordt. Dat thema aan van de Odyssenbach. Dat leven verlieren door zelfzucht, of zelfzucht. Ik vroeg eerst deze vrouw. Want ons van jou wordt gezegd, du hast wat in dien leven, wat dien leven langzaam wegvreten deed. Nu reed ik niet van ons körperliche leven, maar ons geestliche leven, ons innerliche leven. Zoals een treef en een gezonde persoon deed. Dan würde ik en du wel zeggen, dan zei mij dat ik moet lijken dat minje te doen dat ik er niet durf met omkom. Zodat leven verliezen door onze zelfzucht. Zelfzucht is, of zelfs aan ons immer wat denken, of dat woord wat ons niet bekend is, wat ik gebruiken wil, dat is
zelfcentrum. Want alles der zelfsmat. Ik zie het centrum. Alles heeft met mij te doen. Alles zal naar mijn smaak. Alles zal zoals ik leef. Alles zal mij makkelijk zijn. Dat heeft allemaal met zelfs te doen. Zelfcentrum. Dat zelfcentrum in Jezus notenvalje schaf niemals taub. Niemals. Dat is één ding wat Jezus hier wil uitbrengen. En weder du verlegst die zelfs en je mee ging erom. Oder du versuchst die zelfs te raden. Zo gewoon wie dat ook al weiter doen, dat de zelfzucht of de zelfcentrum, zoals ik het zei, niet taub schaffen dat, leven van deze dag, daarna veel mensen verzekeren dat. Moet je met mij zijn? Dat mijn die grootste probleem. En ons geestelijk leven. Best u zelfs. Zijn ik en u zelfs. Mijn zelfzucht, mijn zelfcentrum is mijn grootste probleem en mijn geestelijk leven. Want we kunnen de tijd nemen en een of andere moet opstaan en vertalen wat aan dat zwaarste is was in de laatste maand en die geestelijke kamp. Ik en u komen immer weer doorheen. Dat het heeft zo meest immer met te doen, ik zelfs. Mij wird irgendwas nicht reich. Mij wird wat nicht gut. Ik kan met wat nicht checken. Zoals Jezus hier voor deze mensen stond, met Markus het 8e kapitel. Dus we lezen in 34e vers en hij roept dat volk met zijn jingen top, no zich en zei te in, wer mij no val je wel. Oké, wer dat wel? Ik had dat geschatst, wo dat hier is. Dat is die Entscheidung, dat brauchst du gewoon, wenn du nicht weißt. Weißt du mij no val je? Wer mij no val je wel? Dan komt dit. Die zal zich zelfs verliezen. Want nu en ik kan zelfs verliezen doen. Een bijspel wat het moet zijn is, wanneer mij hongert en ik zei dus een schijne maaltijd, maar ik kan niet eten, dan doe ik niet wat verliezen. Ik leen mij dat niet. Ik laat mij dat niet genieten. Du en ik worden einfach bloß mal das Selbstcentrum wat man de waargenomen. Die zal dat iets op zich nemen. Dat is weer de nächste zaak. Dat is dat du en ik, we pakken einfach dat Jezus leven ganz aan. En we leven nu voor Jezus. We leven op zo'n wijze dat Jezus zal geëerd worden in mijn leven. Ik zelfs had het iets opgenomen. Ronald Cornelsen, wat mijn noem is, maar dem heeft dat einfach niet meer wat te doen. Dat heeft met te doen dem Jezus, wat in mij is. Weet je, in de jaren terug, dan weer ik in een zeer zware tijd. Mij schijnen sommige dingen zeer groot en schwierig. Ik word niet in Einzelheiten gaan, we kunnen lang hier geven. Maar ik ga je analyse zeer zwaar gekämpft, weil ik kon me dan niet verchecken, maar mij dat een dag klar wordt, dat mijn ganze Kampf hat wirklich bloß mit mir zu tun. Mir scheint es sehr schwierig. Das, was Gott von mir will, aber da werde ich wirklich nach Gott gekommen. Und das fehlt daran, dass ich mich wohl dort hingeben. Das, was Gott will, da wird ich mal dazu schauen und ich wird mal willig worden, dort auch zu tun. Das Schritt abnehmen ist nicht eine einfache Sache. Wenn ich und du danach nicht schluppig werden, dann scheint es schwierig. Wir können uns dort nicht checken, wie eure uns vielleicht überweben. Oder wir sind beleidigt über den Nächsten. Wie sorgen, was immer das ist. Wir stunden danach in unsere Videos, als ich an, bei mir ab. Was do wir da beten? Wo kommen wir da noch? Hat das immer noch was mit zu tun, Gott help mich? Nicht mit euch mit dort beten. Oder fehlt das, dass du und ich können uns selbst auch handleiden und sagen, Gott, ik zie nu wel eens. Nu heeft dat niet meer met mij te doen, nu wordt het met die te doen. Zelfzucht in ons leven, dat veroorzaakt volgende
Verlust. So Selbstsucht ist ein Verlust. Wenn du und ich selbstsüchtig sind, dass Jesus sagt, wer sein Leben will raden, der wird es verlieren. So, wenn ich und du selbstsüchtig sind, dann wollen wir eure Lot anfangen, was zu verlieren. Aber so ein Mensch, der krank wurde, eure Lot, dann man immer fangen, die dort zu feilen, nu geht was ab mit Schafen. Eine Person, die selbstsüchtig ist, die denkt viel an sich selbst. Aber warum hat man mit zu tun? Da wenn sie ich noch nicht dort ab. Wenn du von dir oder ich beleidigt sie, dann hat man mit zu tun. Und dann fehlt, dass du die selbst, ich mich selbst, wo du den Stich kriegst, dann wird diese ganze Sache weg sein. Aber in einem Selbstzentrum oder eine selbstsichere Person, die denkt viel an sich selbst. Wenn wir an uns selbst denken, dann will ich entweder anfangen, groß zu werden und leben, wunder wer ich sehe, oder ich will mich versuchen, Geduld heran und versuchen, mich zu nichts zu machen. Beides schafft ich und beides steht nicht abbühen. Nach so vielen Jahren terug wird ein junger Mann bei uns und er vertelt nur eine lange Geschichte, was er alle belebt hat, was sein schwerer Kampf wird und wo ihm das ging. Und als er alles vertelt hat, dann frage ich ihn, und so was wichtig über diese Sache. Wat ik hem wil klaarmaken is, dat die dat schwer is, dat die dat slag heeft, dat du een schwere kampf was, dat is überhaupt sehr wichtig. Du hast in dein ganzes Leben noch einmal nicht really an gedacht, wo ist Gott? Wo kann ich Gott ehren? Wo würde ich gerne Gott verherrlichen in meinem Leben? Wenn du mal darüber schon denkst, dann wirst du ein ganz anderer Kampf. Wo mir in dieser Zeit ist in Wirklichkeit lang nicht so wichtig, als wir vorhin feilen. Aber wenn wir uns selbst so groß merken doen, dann worden wir uns selbst über dem Charakter, uns selbst, wir haben uns über dem Doel gebruiken und wir worden onnutzbar. Wir mochten sogar Menschen kennen, was wir würden weiter, die sind immer an sich selbst voll, die reden von sich selbst, die sind leicht beleidigt, die wurden leicht doll. Die haben sich selbst leicht bilden sich an, dass nu es war allemaal jij en mij. Über den geht uns das nicht mehr erscheinen mit so einem Menschen als dort. Weil die sind so voll von sich selbst. Diese Sort Menschen, die fangen sich an selbst zu bejammern. Die fangen sich an allein zu fühlen. Die fangen sich an zu euren manchmal. Sie wurden sehr empfindlich. Und viele von ihnen wurden sogar depressed. Diese Sort Menschen, wenn wir hier bei sind, dann wollen wir anfangen, sein uns nicht irgendwer auch mit uns mitdenken. Wir wollen unser Leben erklären. Wir wollen andere Menschen allemaal hören, wo schlecht mich behandelt worden. Mag wir das Verrat von Berne, du verstehst in het Leben. Diese Sort Lied haben hier, wenn wir hier kommen, dann haben wir uns Leben ein lange eng verloren. Wir können vielleicht sagen, wir sind even so dort abgewassen. Vielleicht wieder unsere Eltern auch in so ein Leben. Vielleicht wieder even auch Großeltern in so ein Leben. Jesus will haben, dass die Lied sollen durchkommen. Jesus will haben, sie sollen sich selbst bei ihm vergeten. Wir können du und ich Selbstsucht überkommen. Eine Gäste, sie können sehen, du und ich müssen von uns selbst vergeten. Bist du bloß du in den Kampf, wie mit Schlag hat, dann vergeet ihm und dann bist du frei. Best bloß du onrecht behandelt, dann lie dort te zien en best vrij. 2 Korinther 5 Kapitel, vers 14, ik lees dem vers. Ja, onze titel is zo meer daarvan. Maar dan zegt hij dat de lijf te Christus, die drinkt me. Ik had veel aan gedacht. Wanneer ik mezelf gleich doe, dan is dat bloß om mezelf. En dan kom ik zo leicht immer waar en Schwierigkeiten in. Aber wenn ich bei einmal gedreven word von Jesus in een lijf, dan drift bei einmal das wat. En dan heeft het een ganz andere oorzaak, dat ik heb leven doe, because ik zie van Christus en voor je. En ik kom bij einmal los van mezelf. Ik kan du maar einfach gerne van onszelf vergeten. We moeten ons gaan aanvangen te zijn als die wat er veel gekregen heeft van dem Herrn. Als König David. In 2 Samuel, het 7 Kapitel, als hij antwoordt wat God hem geven wil, dan zegt dieses dit. God, mijn Herrn, verdient hebben ik en mijn familie dat niet,
wat du alle voor mij gedaan hast, of voor ons gedaan hast. Hij zag zich per eenmaal als een onverdiende mens. En hij had veel gekregen. Ons sterkste weer dessen was, wer mij nou volgen wil, laat hem zichzelf verlieren. Zijn kreets op zich nemen en mij nou volgen. Wie het voor zijn leven raden wil, wordt dat verleren. Maar wer zijn leven weer in smee en dat evangelium verleren wordt, die wordt dat raden. Voor wat leven du en ik? Want du en ik schaffen voor Jezus en voor zijn evangelium, dan zijn du en ik van daar op een stad, waar we ons leven raden doen. Waar we dat leven worden leven. We wel maar niet van de jaren zijn, wat hier op stellens te denken. Ik zie een betere persoon. Ik denk plus aan mezelf. Ik had het bezwaar over mijn ene leven. Weet je, van die lied willen we niks zijn. We willen onszelf vergeten en zijn het Christus centraliseerd. Mag God je zijn.